Er liggen een paar stenen. Kunnen we zo heel deftig overstappen. Oh. Kijk. Kijk, hier hebben we onze vijand Otto. Die hebben alles verpest. Met ons niet beheren. De reuze berenklauw. Ja. Ja, en hier zie je hem echt voor het eerst zo helemaal uitkomen, hè? Ja, ja. Dus echt als sierplant, zo'n berenklauw kunnen we ons nu bijna niet voorstellen, hè? Maar dat die als sierplant naar hier is gehaald. Nee. In de 19e eeuw. Terwijl als je hem helemaal uitgebloeid ziet staan, ja, dan is het natuurlijk een machtig ding ook. Dat het zo kiemkrachtig is. Ja, ja. En dat tot 10 jaar? Ja, blijft 10 jaar in de grond Ja. zitten. Dus je moet blijven beheren. En dat is zo jammer in een gebied waar je niet beheerd hebt. Waar alles eigenlijk mogelijk was voor de natuur. Ja. En dan moet je toch nog ingrijpen door Ja. die stomme tuinplanten. Som, hè? Ja. Kijk, langs het koeienpad. Ja. Hier zitten we nog echt in die kreekbedding. En hier ga je echt die plaat op. Wat Ja. vroeger die zandplaten waren. Maar dan krijg je ook de berken, hè? Ja. In het zand. Die wil nog wel op klei, maar die berken die willen echt in het zand. Oh, kijk, hier hebben we weer een exoot. Hier. Ja, Ja. later Gulden Roede. Ook zo'n drama. Ja. Kijk, zo'n rijtje, hè? Ja. Zo onder de grond wortelen en in een rijtje verder groeien. Zie je hem daar ook allemaal al tussen zitten? Nee, je ziet hem echt op de open plek, hè? Ja. Op de open plek komt zo'n soort dan in één keer tot groei. Ja, daar kun je bijna niet aan, want je kunt hem wel uittrekken. Maar dan zeggen ze trekken en stekken. Er blijft altijd een stukje wortel achter en dat komt weer omhoog. Wat met een exoot het probleem kan zijn, is dat hij op een gegeven moment je gebied gaat overwoekeren. Dus dat hij inheemse planten gaat verdringen. Dus dan ga je met elkaar ingrijpen. En dan ga je bepalen met elkaar, oké, wat willen we hiermee? Wat kunnen we ermee? Want dat is vaak het lastige met exoten. Die hebben vaak geen natuurlijke vijand eigenlijk in zo'n systeem. Dus wat kun je ermee om ze te bestrijden? Nou, met die reuze berenklauw, die kunnen we 2 keer per jaar maaien. En daar kunnen we koeien op zetten om die te laten begrazen. Zo'n Gulden Roede, ja, daar moet je ook van kijken van wat gaat daar gebeuren. Dat gaan we in eerste instantie monitoren. Wij geven door op het moment dat dit gebeurt. En onze ecoloog die maakt daar vervolgens een plan voor. Ja, en het ingewikkelde is, dit is een gebied wat natuurlijk eigenlijk nog maar heel jong is. Als je het kijkt dat het van zout naar zoet is gegaan. En zeker dat van zout naar zoet, dat is een proces, dat kennen we nog helemaal niet zo goed. We weten niet zo goed wat daar nou gebeurt, wat daar precies in ontwikkelt. Dus hierin zijn we ook gigantisch veel aan het leren met elkaar. Kijk, en hier kom je op die plaat. Ja, Hier kom je in één keer uit dat bos. En je voelt gelijk aan die mooi hè, temperatuur. de zon. Echt die oude zandplaat. Hé. Hier het een das gelopen. Hé, ja, knuisjes. Ja, Ja, 4 tenen. Ja, Zie je die knuisjes? ja. Ja, oh, mooi. En dan daar Ja. nog één. Kijk, daar nog één. Hier zo. Ja, hier zie je ook heel mooi met de nageltjes Ja. eraan. En hier ook. Oh, wat leuk. Die heb ik van heel de winter Mooi. nog niet gezien. Dit is vers. Dit is heel van vers. vannacht. Heel vers. Het kan best zijn dat ze hier vannacht ja, ik denk vannacht nog gelopen hebben. Ja. Dat is heel leuk om te zien. En gaaf hè, dat je gewoon een das op een voormalig slikkengebied hebt. Ja. Dit zijn oude slikken die hier kwam. Met eb lag het droog, met vloed kwam hier het water. Dus ja, dat is gewoon geweldig. Het is heel leuk om te zien.